zal zij vanavond de titel gaan binnenslepen van Beste Jonge Musicus. Een groot applaus voor Dana de Vries. Dana de Vries uit Frienser wie op tweede peerskadag een van de 4 finalisten op de avond van de jonge musicus van de NTR. Een dag voor de wedstrijd wienen we bij de repetitie in Amsterdam. Mijn droom is om later als solist te spelen met orkesten. Dat is gewoon hetgene wat ik gewoon het allerleukste vind. Gewoon dat je opkomt, dat je gaat zitten en het hele orkest volgt je en je maakt samen gewoon zoiets moois. Echt geweldig, dat zou ik heel graag willen. De bijzonder talenteerde Dana de Vries is nog maar 18 jaar, maar haar muzikale carrière kent alleen nog maar successen. Ze zit in het 2e jaar van het conservatorium in Grace, maar het krekje dat ze talenten is op het conservatorium in Parijs. Doet ze 9 jaar weer spelen ze al als soliste met het Fries Jeugdorkest. Later volgen tal van optredens met verneemde orkesten in binnen- en buitenland en ze won verschillende belangrijke prijzen. Een dag voor de wedstrijd oefenen de 4 solisten met het Nederlands Philharmonisch Orkest. De concurrentie bestaat uit een pianiste, een violiste en nog een orencelliste. Het niveau van spelen is tegenheig. Het wordt dus een spannende wedstrijd. Dat is voor Eltse niet helemaal duidelijk. Hoe gaat schatst die kansen in van morgen? Dat weet ik echt niet. Echt geen idee. Ik ga gewoon spelen als ik lekker heb gespeeld. En ik heb het gevoel dat ik gewoon alles eruit heb gehaald wat ik eruit kan halen. Dan ben ik tevreden. Maar ik kan me voorstellen dat Dana de Vries. Ik denk dat het belang van een competitie sowieso onder jonge mensen van ontzettend groot belang is. Ik denk ook dat we een heleboel mensen toch die misschien wel buiten de cultuur staan, dit heel fel gaan onderschatten. Maar het is voor de jonge mensen onbetaalbaar om zich op de eerste plaats te meten met elkaar. Al is het ook niet zo zoals in de sport, maar ook dat ze elkaar horen, dat ze elkaar kunnen beluisteren, elkaar leren kennen ook. En vooral ook dat ze met orkest kunnen spelen ook. En voor televisie. Dat is een souvenir, denk ik, die ze hun heel leven gaan meedragen. Dana is een heel zelfzekere meid die het laatste deel van het celloconcert van Elgar doet. Wat vraagt om een heel nobel en ingetogen spel. En aan de andere kant ook zeer explosief. Dus ja, Dana kan dit werk fantastisch vertolken. Zowel in de intimiteit als in de explosiviteit die het werk vraagt. Nou bent nou net de enige soliste die nou hier aan mij doet, dus nee. Nog één. Ja. Wat vind je ervan? Leuk, tuurlijk. Ik bedoel, Ella, dat is de andere soliste, en die speelt gewoon heel goed. En ik bedoel, we hebben allebei onze eigen kwaliteiten. Dat is ook gezegd bij de mensen van de NTR. En
het is alleen maar leuk, je leert ervan. Ik leer ervan in ieder geval. Wordt het dan net extra spannend voor jou van, hé, er is nog een celliste? Ja, natuurlijk wel. Ik bedoel, er zijn 4 mensen en er zitten 2 cellisten in. Dat is natuurlijk wel dat je even gaat denken van, waarom hebben ze nou 2 cellisten uitgekozen van de 4 kandidaten? De andere kandidaat die Dvorak speelt is ja, ook heel speciale meid. Heel ingetogen, heel sober en heel integer spelend. Een hoedje af voor beide kandidaten. Een groot applaus voor Dana de Vries. Ik ben wel heel erg door haar geïntrigeerd. Ik vind het ook wel heel leuk dat zij als enige zegt wat zij wil laten zien die avond. Tenminste, wat ik uit de film zegt, ik wil mezelf laten zien. Daar gaat het om. En ze zegt zelfs dat ze wil dat mensen haar begrijpen. Dat mensen haar begrijpen, ja. Dat vond ik wel groots. Ik heb dat nog nooit gehoord trouwens van een muzikus, dat hij dat wil. Dat je dus wil, dat je de muziek gebruikt om begrepen te worden. Nee, dat vond ik wel heel intrigerend. Aan het eind van de avond van de jonge muzikus gaat het nog tussen Dana en Ella van Pauken, de beide cellistes. Degene die Nederland mag vertegenwoordigen tijdens Eurovision Young Musician volgende maand in Wenen is Ella.